Vandaag vindt het Speeddate evenement plaats van de Brightlands Startup Challenge, waarbij studenten hun innovaties pitchen aan bedrijven gevestigd in de provincie Limburg. Hoe was het vandaag, John? Ja, het was weer zoals al die andere edities. Enthousiaste studenten, goede proposities en het spat er gewoon vanaf. Wat maakt zo'n speeddatingdag dan zo succesvol en interessant? Ja, iedereen zit eigenlijk met dezelfde focus. Hè. Ze hebben heel veel vragen. Ze zijn met heel veel uitdagingen bezig. Wat ze missen is de ervaring, noem ik het dan maar. Hè. Maar dat is juist de ondernemers in de dop. Hè. Ze zijn met heel veel dingen bezig, ze zijn heel enthousiast en ze willen toegevoegde waarde leveren. En ja, dat vind ik gewoon heel mooi. Jij kunt hun helpen. Hoe helpt het jullie als bedrijf, als Rabobank? Want je doet ook ergens voor mee om ook iets in return te krijgen. Ja, absoluut. Wij zijn wel een bank, een commercieel bedrijf, maar wij zijn ook een coöperatie. En de naam zegt het al, coöperatie, daar zitten leden aan verbonden. En hoe kunnen we dan ons steentje bijdragen aan de impact in onze veranderende maatschappij? We hebben daar 3 thema's gekozen: voedseltransitie, energietransitie en financieel gezond leven. En hoe mooi het als we daar studenten hebben die daar een bijdrage kunnen leveren, zodat wij dat weer terug kunnen brengen aan de maatschappij. Hoe is het vandaag gegaan? Erg leuk. Het is heel leuk om te spreken met alle studenten en al hun ideeën. En ook leuk om te zien hoe ver de een is en hoeveel de ander nog moet doen. Maar hele leuke ideeën, van hele eenvoudige tot ook wel hele complexe ideeën waar ik wel moeite had om te begrijpen wat ze precies deden. Omdat het niet echt mijn expertise was in de hele medische of analytische omgevingen. Maar wel erg leuk ook het enthousiasme waarin de studenten hun verhaal vertellen. En ook om te zien hoe mensen daarmee omgaan, of hoe studenten daarmee omgaan. En om te kijken wat dan, of er ook interessante mensen natuurlijk bij zitten waar wij mee verder kunnen gaan werken. Participatie in de Brightlands Startup Challenge voor de connectie met de student of andere redenen? Nou, meerdere redenen. A is bekendheid voor het bedrijf. Want we hebben net een nieuwe naam, dus dat is goed om daar een beetje een bekendheid te krijgen. 2 is connectie met studenten. Die hebben we hard nodig in de toekomst. Om ons business in de toekomst ook goed te kunnen uitvoeren. Dat is een heel enthousiasme en inspiratie, dus dat is hartstikke leuk. En ook nieuwe ideeën opdoen, want we hebben toch een hoop nieuwe ideeën gehoord waar ik best wel geïnspireerd door raak. Leuk om met die gasten te praten en te kijken of we dat nog verder kunnen trekken. En misschien hebben we daar als bedrijf ook nog wel wat aan. It was really nice. I really enjoyed this Speeddate event. I met a lot of interesting people and new startups. And I got new, fresh ideas on how can I improve my own startup. What will be the next step after today? The adjustments or? Yeah, so market validation. We have to make sure that our product will be viable and it actually can work in the real world. So next step is to go to marketplace and ask people would you do this, and is it a good idea, or do you like it or not? How can I improve? Wat maakt zo'n speeddating event zo energiek, zo leuk? Ja, het zijn jonge mensen met allemaal nieuwe ideeën die dat ook heel enthousiast weten te brengen. Die ook echt een sociale, maatschappelijke impact willen maken. Dus dat voel je ook wel in de energie van zo'n dag. Wat is de reden dat jullie meedoen? Ja, de reden dat we meedoen is dat we het belangrijk vinden om ondernemerschap te stimuleren. Dus dat doe je hier op zo'n dag van vandaag. Ook als de ideeën niet het uiteindelijke idee worden waarmee men naar de markt gaat, is dat ook prima. Ik denk dat we daar kunnen helpen in bijvoorbeeld de marktvalidatie, maar ook de stappen die daarna gezet moeten worden. Maar er komen ook gewoon mooie innovaties uiteindelijk uit. I think it was very interesting. We saw a lot of different companies because we only talked to 2 partners ourselves, but also to other peers. Seeing a lot of ideas, I feel like it really gives you a new perspective on some things, and especially the input from the companies. I feel like you learn a lot of new things and focus areas you have to improve. After today, what are the next steps in this challenge? Yeah, for us certainly it's to get partners. We need funding for our idea, it's a big idea. So what we're trying to do is approach municipalities to get more partners from them, but also them as partners. So partners for now.